Ik ben Roel, dit is Camille, onze Bretonse trekpaard. En dit is vandaag mijn kantoor. We halen hier heel gericht bomen weg om de lichtcondities voor de voorjaarsflora en de speciale orchideeën hier te verbeteren. Ze hebben snoeiwerk uitgevoerd en we halen zeg maar takkenwerk uit het bos. Je kunt de takken en de boom met machines eruit halen, maar dat is een enorme impact op de bosbodem. En met het paard uitslijpen heeft ze eigenlijk geen schade aan de bosbodem. En dat is eigenlijk het grote pluspunt van het werken met paard. Nou, het gebied lijkt nu een beetje kaal, maar dit seizoen nog gaan we ook opnieuw inheemse soorten aanplanten. Daarmee gaan we natuurlijk weer de biodiversiteit vergroten. Je wilt zeker heel graag werken, dat is absoluut geen discussie. Want een paard van 1000 kilo, dat kun je niet dwingen. Het heeft supergoed karakter. En de vuldag waar ook aan, zeker omdat er nu zeg maar, een paar jaar op dit werk deed, dan snappen we ook wat er moet doen. En dat vind ik eigenlijk wel super chic met onze relatie, zeg maar. Ja, tot er snapt wat er deed. Er zijn maar een paar paardingen in Nederland wat dit kunnen doen, zeker in een hellingbos. Dit is echt wel een bijzonder vak wat we uitoefenen. Ja.